Kijk. En wie ze dat hier zeggen. Ik vind ze zo leuk, maar ja. Ik ben niet van Kierkegaard, dus. Dat past bij mij niet in de auto natuurlijk. En stuurverwarming. En wie had hij gestuurd? Nemes! Nemes! Nee, dat moet ik nog kennen. Nee, echt serieus. Echt serieus. Vroeg maar aan de buurvrouw. Hè? Mijn naam is Haas. Ja. Ja. Haar naam is Haas. Nee, ik neem aan dat je Gerda ziet. Ja. Ja. En dan wil je deze ook toe? Ja, dat is ook toe. Nou ja, Maar ze binnenkomen niet. Nou, het ging ons eigenlijk om de auto. Om die auto? Ja, want er staat achter... Mams taxi. Ja, Mams taxi. Ja, precies. En dan denken wij van... ja, die Gerda die rijdt dan van hot naar haar voor Jan en alle man. Dat hebben ze meer gedacht. Hier zijn al mensen aan de deur geweest die hebben gebeld en gevraagd. Zit jij een taxibedrijf? Echt hoor? Ja. Nou ja, ik kan me wel iets voorstellen bij... Welkom ook even. Ik kan me wel iets voorstellen bij mensen die kinderen hebben. En Ja. die dan... Ja. Ja, dan weten ze dat ze Ja. veel aan het rijden is. Hè? Dan Ja. willen ze weer door naartoe, dan willen ze weer door naartoe. Maar of vond je het gewoon leuk, een leuk beurtje? Dat heb ik gekregen van kennissen uit Amerika. Die hebben mij dat meegebracht. Ah. En die hebben we in de auto gehangen. En dat hing dan altijd Tito. En een heel klein schildje hing voor in de auto met precies hetzelfde. Wacht, ik maak zo meteen de auto op. Ik hoor wel laten. Ja, dat is goed. Want er zoet achterop zoet nog een stekker. Even afgezien van het feit dat we hier natuurlijk met diehard Limburgers te maken hebben. Is dit dan? Hier kan ik geen soep van maken. Goeiedag. En de andere stekker waar ik geen soep van kan maken, wat is dat? Dat is van Macedonië. Macedonië. Oh, Macedonië! Oh, eerst even... Ik had ook nog graag een eindje Nee. gegeven. Schandalig. Hallo, Bas van Ongerweer. Ik zeg je voorbij komen. Ja, ik zeg net ook van, ik vind dat zo leuk met het shirtje achter de van Adiwa. Adiwa. Maar ja, ik ben van... Wat? Ja. Ik ben van bovenin de provincie. Dus, ik kan dat bij mij niet achter de raam hangen. Ik nog verder. Ja, met Ik hoor. Ik kom uit Nijmegen, oorspronkelijk. mijn vorige partner, die is overleden, die had dat ook erin en dat was van Van Rij. Dus dat kent allemaal. Oh ja? Oh, dus dat zien ze dan door de vingers als ze niet echt van Zeker Kierkegaard dat, is. zeker dat. Want als ze wegging, dan zag ik nog altijd Adiwa, ook in Van Rij. Oké. Maar Oh, Dat Ik ben kent van- allemaal. dus er is nog hoop voor mij. De autosleutel, dat kan niet, dat kleine schildje met Mams taxi voor en nou, ik heb er nog eentje. Nog eentje? Ja. Hé, maar het is een, als ik al die dingen erachter op de autobox zie, het is een racemonster, hè? Nou, toch niet. Ja, er staat een racing stiet erin. Ja, maar geen daar zijn auto- we te oud voor. Geen held wel van een geintje, hè? Kijk, hier heb je er nog eentje. Mams taxi. En komen die allemaal uit Amerika? Nee, deze niet. Ik weet niet hoe ik het... Maar die andere die komt uit Amerika. Goh, en van wie zijn die schoenen geweest? Die heb ik gekocht in Macedonië. Daar zijn we nou de laatste 9 keer zijn we er nu geweest. En dat is een land waar je als low budgetter Ja. heel goed naartoe kunt gaan. En jullie zijn low budgetters. Ja, ik bedoel... En je wil dan toch graag op vakantie? Ja. En wat is er zo leuk aan Macedonië? dat er een ja, hoe moet ik het zeggen, een land is waar ze leven zoals hier 40, 50 jaar geleden. Daar is het van, kan het vandaag niet, dan komt het morgen wel. En hier moet alles vlug en daar gaat het op zijn... 11e. Ja. Ja. Mañana, zeggen de Spanjaarden. zoiets ongeveer. En ze kunnen heel veel doen met heel weinig. Is het een mooi land? Ja. Ja? Het is nog een onherbergzaam land. En ja, ik ben er verliefd op geworden. En we zijn er verschillende keren nu geweest en we gaan toch elke keer. We zijn vorig jaar naar Spanje geweest.
Maar het is niet bevallen en nu gaan we toch weer terug naar Macedonië. Dan ga je naar een ander land en dan ben je daar en dan mis je bepaalde dingen waardoor je zegt van we gaan volgend jaar weer naar Macedonië toe. Mooi toch? Ja, en het is daar nog heel rustig. Het wordt wel eens afgekraakt op de televisie door bepaalde mensen. Maar dat is 20, 30 kilometer vandaan. Maar het leven is gewoon anders. Hebben jullie een vast plekje dan in Macedonië? Ohrid. Dat is Ohrid? Ohrid, dat is een badplaats bij het meer van Ohrid. Maar wij gaan niet om te babbelen. Nee, maar wat... Maar daar kun je bijvoorbeeld, als je daar gaat eten, kun je voor 10 euro kun je eten en drinken. Met 2 personen. Echt waar? Ja. Heb ze warm gegeten en heb ze te drinken erbij gehad. En We gaan lunchen voor €1,50. Heb ze koffie met gaat er bier zoeken? Nee, ja, een soort eten vandaar. Zoals die mensen ook eten. Gewoon boeten. Je hebt een broodje en die halen zich ergens een kop koffie. En dan ben ze voor €1,50 bij ze klaar. Dan zetten ze zich op een bankje tussen die mensen in. En zo moesten ze daar ook leven. Niet op zich, zoals we hier door het Hollander getroffen hebben. Hier kom ik nooit meer naartoe, want hier krijg je nog geen speerrips. Ja nee, dan moesten ze in Nederland blijven of naar Amerika gaan. Maar niet naar zo'n land, waar ze dat allemaal niet kennen. Waar kent ze de Macedonische keuken mee vergelijken? Is de Grieks. Grieks. Met Grieks. Heel veel sla, paprika, tomaten, uien. Maar en het Bulgaars ook wel een beetje. Bulgaars ook een beetje, ja. Maar dit is echt het brood. Alles Brood wordt er weer met brood eten. gegeten. We Ik ver- eten dus ook nooit geen frietenbier warm eten, wat de Hollanders allemaal doen. Die moeten eten zo wie dan, met brood. Alles met brood. Dus als Nederlanders pas je ook aan. Ja, tuurlijk, dat moet ze toch. Ja. Ving ik tenminste wel. Wij gaan vliegtuigen vol daar naartoe, allemaal Nederlanders. Want we waren eigenlijk het grootste probleem was altijd, als we naar Amsterdam toe gingen, dan was je een halve dag kwijt. Ja, maar dat is 2-3 uur rijden. Je moet er 3 uur van tevoren moet je daar zijn. En dan als je terugkomt, weer hetzelfde probleem. Ja, En en nu nu, kunnen we benzine, vanuit- een tank benzine en het parkeren daar. En ook kunnen we vanaf Maastricht gaan en dat is voor ons wel ideaal. Oh, ze vliegen vanaf Maastricht Ja. naar... We gaan nu de eerste keer vanaf Maastricht. wie had het, wat voor vliegveld is dat dan in Macedonië? Ook met Ohrid. Ligt net buiten Ohrid. Er waren vroeger alleen maar campingvluchten naartoe. En toen is het door Corendon is het eigenlijk een vaste route geworden. Is het 2 uurtjes vliegen of zo? 2,5 uur. 2,5 uur? Ja. Lekker. En dan autootje huren? Of, Dan kun je als je daar van het hotel naar Ohrid toe wilt, dat is geloof ik 8 kilometer, voor 5 euro. Dat kun je toch niet voor... Willy, Nijmegen hè? Novio Magum. We zitten nu in Egelsel. Hoe kom je van Nijmegen naar Eigelshoven? Ja, met de auto. Ik heb daarna heb ik bij Centerpark gewerkt. Ik heb in Gennep gewoond. Ik heb in Kuik gewoond. Maar door de werkzaamheden. Maar via de computer. Kijk. Want er wordt vaak een hoop, hoe zou ik dat zeggen? Ellende toegeschreven aan de computer. En aan internet. Maar in dit geval heeft dat jullie samen... Hoe lang geleden? 10 jaar. Dus nu was net geleden dat we 10 jaar bij elkaar, officieel bij elkaar zijn. En hoe heb je dat gevierd, Gerla? We gaan eigenlijk nog even weg. We gaan dan altijd wel eten. Maar nu in augustus, we waren nu allebei 75, hebben we gezegd, we zijn al langer aan het gaan naar een plaatsje in de buurt bij Kochem. Er is een hotelletje met hem zijn naam. Hotel van Ringelestein. En hij heet van Ringelestein. Oh, ik dacht Hotel Willy. Maar... Dus, en dat hebben we al altijd gezegd, we gaan voor een keer naartoe. En nu hebben we dus gezegd, we gaan omdat we 75 waren en 10 jaar bijeen, gaan we daar naartoe.
No Hotel von Ringelenstein. Ja, Landhuis van Ringelenstein-Mühle. Want ik heb ook nagezocht door een beetje via de computer. De familie van mij die komt oorspronkelijk uit Duitsland. En dat was officieel zou ik van adel moeten zijn. Van adel zonder geld. Maar is er al gereserveerd? Nee, ja, er is echt gereserveerd. Het zou je zo maar kunnen zien dat dan de rode loper al... Ja, dat de dorpsfanfare steeds te spelen als de... Waar we geboekt hebben, die hebben ook gezegd, we zullen het doorgeven en we kijken wel wat er gebeurt. Zo hebben ze ons geschreven, dus we wachten wel even als we daar komen. En wie kunt het hotel dan aan zijn naam? Het het iets te maken of met dat mensen uit de buurt of een vroeger? Dat moet ik nog afwachten, moet ik even uitzoeken. Het zou zomaar kunnen zijn, Willy, dat je met niets daar naartoe gaat en met een complete stamboom terugkomt. Ja, Ja, maar er bestaat een stamboom, dat weet ik. en Dus- ook een wapen, hè? Ja. Een ring. Een ring met een steen. Dus misschien zelfs wel redder zonder lintje. Ja. Net over de grens in Duitsland woont een Freiherr. En een Freiherr is een graaf. En daar woont er eentje, dat weet ik gegarandeerd zeker. Wat leuk. Ja, god weet wat het nog allemaal oplevert. Hey, man van de taxi. Dankjewel. Ja, het is dat we zelf vervoer bij ons hebben. Anders Ja. dan hadden we ook een ritje gevraagd. Ja, gezellig. Ja, ik bedoel, dan hoor je het ook eens een keer van de andere kant. Hè? En een beetje reclame voor Macedonië.